En deze man die werd op een dag monnik. En deze man die hield er van studeren. Hij studeerde heel veel. Hij las alles. In de Thaise traditie zijn er 45 boeken die samen de volledige vertaling vormen van alle Thaise boeddhistische teksten die ze de Tipitaka noemen. Of die we de Tipitaka noemen. 45 boeken had hij volledig gelezen. Hij was een geleerde monnik. Hij wist heel veel. En toch trad hij later weer uit. Hij liet het leven als monnik weer achter en begon weer gewoon in de samenleving te werken en te wonen. Maar het leven ging niet zo goed. En hij merkte dat het best wel moeilijk was om zich werkelijk, ja, zichzelf te onderhouden en ook een gezin te beginnen. Hij had best wel veel moeite mee. En nadat er vele jaren voorbij was gegaan, waarin hij zich vaak beklaagde en zijn lot, toen realiseerde hij zich in zijn kijk op de wereld, dacht hij: ik heb eigenlijk helemaal niks aan het boeddhisme. Ik heb helemaal niks aan de wijsheid die ik heb geleerd als monnik. Die wijsheid, daar kan je eigenlijk helemaal niks mee. En dus werd hij heel cynisch. En hij geloofde dat het eigenlijk allemaal maar veel prietpraat was, wat er in de oude teksten en oude tempels wordt verteld en gedoseerd. Dus met dit cynisme zag hij op een dag een oude monnik die vroeger zijn leraar was, weer terug. Oh, het is trouwens niet gezegd in dit verhaal dat het zijn leraar was, maar het was waarschijnlijk een oude medebroeder die vroeger samen met hem monnik was en nu nog steeds monnik was. En hij deed zijn beklag bij deze monnik. En hij zei tegen deze monnik van: nou, ik moet zeggen dat al die jaren dat ik monnik ben geweest en toen we nog samen medebroeders waren, toen we nog samen monniken waren, heb ik helemaal niks gehad aan al die prietpraat. Ik heb helemaal niks gehad aan al die onzin. En het heeft mij ook helemaal niks geholpen. Kun je bedenken, ik heb alle 45 boeken van de Tipitaka gelezen en ik heb nu helemaal niks bereikt. Ik heb geen baan, ik heb geen familie, ik ben helemaal niks. Ik ben maar een onbenullig man. Ik heb niks bereikt. En ja, ik moet het verhaal een beetje dramatiseren. Ja, vervolgens zei de abt helemaal niks. En soms kunnen sommige wijze monniken in Thailand heel veel doseren door niets te zeggen, door te zwijgen. Want soms is spreken is zilver, maar zwijgen is goud, zoals het de uitdrukking zegt. En deze monnik die zei helemaal niks, maar hij zei wel dat hij zich niet zo goed voelde. Hij was een beetje ziek. En nu dat deze ex-monnik, die vriend van hem, zijn oude medebroeder, die nu een cynische man was geworden, dat hij toch in de buurt was, of hij dan maar eventjes hem kon helpen met een medicijn te kopen. Want hij zegt: ik ben alles maar ziek. Ik moet echt iets hebben tegen. Ik moet echt iets tegen hebben. En toen zei hij van: nou, heeft u dan nog helemaal niks van een medicijnkast hier? Ja, zegt hij, kijk maar even. Ik weet eigenlijk niet precies wat er allemaal in de medicijnkast zit. En toen ging de man die ging kijken in de tempel, want in tempels, zoals je weet, is eigenlijk niemand echt de eigenaar. Het is allemaal een beetje gedeeld. En toen ging hij erin kijken. En tot zijn verbazing zag hij daar een hoestdrankje en wat pillen tegen de hoest. Dus hij dacht: nou, dat is ook raar.
Hoe kan het nou dat onze abt helemaal niks ervan weet? En ik zeg, en hij kwam terug met het hoestdrankje en de pillen. En hij zegt tegen de abt: maar u heeft iets tegen de hoest. U heeft medicijnen. Zijn allemaal hier aanwezig. Oh, zegt hij. Maar ik heb dat al heel lange tijd, maar ik ben nog steeds niet van mijn hoest af. Ja, maar zegt de man, je kunt het wel hebben, die medicijnen, maar daar ben je er nog niet vanaf. Je moet het wel slikken. Je moet het wel drinken. Het is niet zo dat je van je ziekte geneest alleen maar doordat je een medicijn in de medicijnkast hebt. Dat is niet hoe het werkt. Oh, zegt de abt. Maar jij zegt dat je altijd zoveel boeddhisme hebt geleerd. Altijd zoveel de oude boeddhistische teksten hebt bestudeerd. Je hebt alle boeddhistische teksten gelezen, alle 45 boeken. Maar je hebt ze nooit tot je genomen. Je hebt ze nooit echt in je laten doordringen. Je hebt ze nooit eigen gemaakt. En dus ben je eigenlijk net zoals ik. Ik zit maar te hoesten. Maar jij hebt het nog veel slechter. Je hebt nog geen baan, geen gezin. En je zit alsmaar cynisch te praten over dat je zo'n slechte, dat je helemaal niks aan het boeddhisme had. Je kunt nog wel zoveel boeken lezen over boeddhisme, maar als je ze niet eigen maakt, dan heb je er niks aan. En dus vond ik dit een mooi verhaal, wat illustreert hoe praktisch soms het thuis boeddhisme is. En natuurlijk geldt dat niet alleen voor het boeddhisme, maar de dingen die we leren om ons heen, de dingen die we lezen, kunnen ons misschien wel meer belezen maken en een interessantere gesprekspartner. Maar als we er echt iets van willen leren en het willen gebruiken in ons leven om een beter mens, een mooier mens en een waar mens te worden, dan moeten we het toepassen, ons eigen maken. Of zoals een onderzoeker van boeddhistische literatuur ooit zei. Hij zei niks. Het boeddhisme gaat er niet over. Je eigen waarheid te maken, maar je de waarheid eigen te maken. Boeddhisme gaat er niet over je eigen waarheid te maken, maar je de waarheid eigen te maken. En dat is van L. Collins, een Engelse boeddholoog. En zo zie je maar weer dat we altijd weer terugkomen op dezelfde lessen. Het is heel veel wat we kunnen leren van het boeddhisme. En er is ook heel veel wat we kunnen leren over meditatie. Het is wel grappig om te horen. Ik heb ooit gehoord dat onze onderabt en leraar in Thailand, dat hij een heel interessant boek over meditatie las. En dat hij vanaf jongs af aan al had gelezen, toen hij nog niet eens monnik was. En hij had er heel veel van gehad. Hij had het toegepast in zijn leven, hij had heel veel over meditatie geleerd van het boek. En op een dag, toen hij eenmaal monnik was en onderabt en een beetje een man van positie, ging hij een keertje die schrijver opzoeken en hij vroeg hem en hij wilde hem bedanken voor al de dingen en de hele basis van meditatie die hij van zijn boek had geleerd. En toen vroeg hij na een lang gesprek deze schrijver. En heeft u dus zelf, u bent zelf ook bekend met al die technieken? En toen zei die man: nee hoor, ik ben er helemaal niet bekend mee. Ik heb er maar alleen een boek over geschreven. Ik heb het zelf nooit allemaal gedaan. En zo zie je maar weer dat soms mensen heel veel kunnen weten en heel veel kunnen schrijven, maar de praktijk is altijd een ander verhaal. En zo is dit een heel mooi verhaal uit de Thais-traditie, waar er wel heel veel meer van zijn. Want het Thais-boeddhisme is altijd heel pragmatisch geweest en is nog altijd zo.
Ik weet niet of jullie hier iets mee konden, of dat het jullie iets zegde of iets zei. Wat betekent fragmentisch?